Hele goedemorgen, lieve vrienden. Het is vandaag zondag. Het is 5 juli. En het is 8 uur 59. En ik ben bijna klaar ervoor om naar de kerk te gaan. Nog even een broodje eten. En ik heb nog een bakje koffie. En vanmiddag krijg ik dus Corrie op bezoek. Ja, helemaal gezellig. Dat, het is nou ook prachtig mooi weer. Het is niet bewolkt. Het zonnetje schijnt. En de lucht is er, zover ik weet, helemaal blauw. Ja. Misschien zal er wel zo'n windveertje wezen. Dat weet ik niet. Maar zo te zien is die helemaal blauw, hoor. Ja. Ja, helemaal. Ja, er zit wel een wolkje en ik zie een vliegtuigstreepje. En nou, is toch mooi? Ja, is mooi. Dus ja, dat, ik ga lekker mijn broodje eten. De videopad is klaar. Er zitten een paar filmpjes in van vrijdag nog met Christine. En van gisteren dat ik naar de kapper ben geweest. Zit aan elkaar en hij is klaar. Dus die breng ik zo nog eventjes naar YouTube toe. Kan hij daar ook zijn gang gaan. Dus ik zeg, lieve vrienden, een gezegende zondag en geniet van alles. En wees lief voor elkaar. Ik zeg, tot later. Doei doei. Ja, een hele goede middag, lieve vrienden. Ik ben alweer een tijdje thuis. Ik was vlak voor 12 thuis en het is nu net 1 uur geweest. Ik heb al een broodje gegeten en een bakje koffie gedaan. Ik wou net nog een bakje koffie doen. Ik denk, nee, ik pak eerst jullie. En zoals jullie zagen, heeft hij zijn kap nog om, hè? Althans, mag ik zeggen, weer. Ondanks dat hij die kap om heeft hij toch weer eens aan zijn staart weten te zitten. Mag er niet aankomen, maar ik heb hem behandeld. Dus ja, zijn eigen schuld. Dat, ja, dan de kap maar om. En af en toe af qua drinken. En af en toe af qua eten. En voor de rest heeft hij pech, moet hij er maar afblijven. Dat er een soort ook nog eens een keer een melkkorf voor hem kopen. Want dan kan hij helemaal hopelijk niet meer bijten. Ja. Melkkorf om en de kap om. Kijken wie er dan het winnen gaat. Ja. In ieder geval, hij moet er gewoon van afblijven. Hij is wel eens hartstikke lief. Maar hij moet daar van afblijven. Het is een zonde van hem. Toch? Ja. Je bent wel lief, maar niet meer doen. Net kleine kindertjes, hè? Ja, potverdikkie. Maar oké, lieve vrienden. Ik ga lekker aan de koffie. Corrie heeft gebeld. Ze was even wat verlaat, maar luister, ik had er ongeveer rond een uur of twee verwacht. Nou, dat komt ongeveer uit, want ze heeft anderhalf uur rijden. Dus ja, ze komt rond een uur of twee gewoon. Ze had vanochtend zelf ook bezoek gehad, dus ja, oké. Kan gebeuren. Ik ga nou lekker een bakje koffie maken. En ik zou zeggen, geniet nog verder van jullie dag. Het is nog steeds prachtig mooi weer. En ik geniet er sowieso van. Ja, ik vind het heerlijk. Dat ik zou zeggen, tot straks als Corrie er ook is. Toedeliedokies. Ja, en daar ligt mijn hondje eventjes zonder zijn kap. Maar straks krijgt hij hem weer op. Want ja, daar is Corrie. Zeker, ik heb de warmte doorstaan. Maar vandaag valt het mee. Geweldig, ja, dat we gaan zo meteen eventjes de stad in. En dan gaan we eventjes dat streetpaint gaan ik er laten bekijken. Jullie hebben het al gezien, maar zij nog niet. Nee, dus we gaan eventjes daar naartoe. Ja. Ik heb op tv wel. Ja, tv, maar dat is lang niet zo mooi dan nee. In het echt. Nee, in het echt is het leuker. Dus dat gaan we straks doen. Eventjes lekker een blokje om. En wie weet, nog meer. We zien het wel. Ze zeggen, tot straks, jullie gaan mee. Doe rustig aan. Komt goed.
Mijn hondje is weer blij. Mijn hondje is weer blij. Ja, ja. Hé, hondje is weer blij. Ja. Ja, mijn hondje is weer blij. Ja, we zijn dus weer thuis, lieve vrienden. Corrie, die komt er zo aan. We hebben heerlijk genoten. Ik had jullie mee, maar ja, niet aan toegekomen, niet aan gedacht, noem maar op. We hebben lekker ook wezen uit eten, maar nou even ergens anders. Ja, gewoon bij een patatzaak, lekker op een terrasje. Hebben we heerlijk gegeten, of niet, Os? Fantastisch. Compliment aan de kok. Dus ja, het was heerlijk, het was genieten. Ja. En ik heb het moois gekregen voor mijn verjaardag. Ja, ik zal het jullie tonen. Een nieuw armbandje. Met, ja, dat moet ik me net willen. Even zien waar het zit. Ik hoop dat jullie het... Dat moet ik hem even zien hoor. Er staat Jack in. In het hartje. De naam van mijn lieve mannetje die er niet meer is. Maar wat ga ik zelf doen? Want hij is nu van mij. Ik heb gekregen. Haar naam komt er ook in. Ja, aan de andere kant. Dus ik heb hem van haar gekregen. Dus komt haar naam erbij in. Ik ben er helemaal blij mee. Ik ben er helemaal wijs mee. Hij staat je mooi. Hij staat me mooi, wordt er gezegd. Dus ja. Hij staat mooi op je arm. Dat, ja. Ik vind het heerlijk. Het is zo'n schat. Ja. En je hond is ook blij dat we er weer zijn. Ja, die is zeker weer blij. Dus ik zou zeggen, lieve vrienden, tot later. Doei, doei. De warmte viel alles mee, maar we gingen ook... Ja, lieve vrienden, en ze gaat er weer vandoor. Tot de volgende keer. Altijd een verrassing weer. Ja, inderdaad. Altijd een verrassing wanneer Corrie komt. Ik denk altijd... Maar nou wist ik het. Ja, ja. Oh. Ja, en in de toekomst heb je zo druk met Den Haag. En zo. Wat valt er mee? Ik denk dat ik de volgende keer maar even moet bellen of het wel uitkomt. Dat valt wel mee, toch? Hun hebben het drukker, hun moet het regelen, niet ik. Nee, dat is waar. Maar ik vond het heel gezellig. Dat doen we weer eens een keertje over. Ja. De groet aan Chrissy. Een keertje over doen, want het was... Weer naar ons zin. Ja. Onzin. Ja. Niet alleen jouw zin, ook nee, mijn zin. Ja. Onze zin. Naar onze zin. Ja, nou ik zal je... Smaakjes hebben water. Ja, die staan er weer lekker fris bij. Tomaatjes, de okseltjes zijn weer okselleeg. Aan deze kant. Okselleeg. Dus. Komt goed. Komt goed. Het is alleen jammer dat het zo laat komt. Die doet het ook mooi, hè? Ja, die doet het heel mooi. Ja. Oh, zo mooi lichtgroen dat. Ja. Ja, is heel mooi. Enkel er kwamen nou weinig druiven. Ja, druiven aan. Oh, hier zie ik. Chrissy. Ja. Ja. Het was niet zo veel als vorig jaar. Oh. Hier hangt ook nog. Tussen hier. En hier. Ja, dat was dit. Maar ze zegt daar dan heb je andere jaar wel weer meer. Ja. Ja. Dus, nou, die hebben ook water gekregen, want die hingen ook op apengapen. Dus ja. Mooi, het is nat van hun. Prachtige,
frisse groene kleur. Ja. Nou, ik ga. Nou ja. Ik weet nu dat daar een parkeerterrein is met bomen. Want hij staat daar in het zonnetje. Ja. En dat is heet. Dat is zeker heet. Maar ja. Omhoog. Ja. Blijf, hè. Blijf. De balletjes. Ja, maar ik loop even mee. Oh. Ja, we lopen even mee. Zo. We gaan het ook goed doen, hè? Uitgeleiden. Ja. Kijk, hier staat een bakje met vies water voor de meeuwen. Dat moet weer even verschoond worden. Het is wel handig om hier stekels neer te zetten. Kun je geen honden. Ja, maar dit stond, ik weet niet hoe hoog, hè? Ja. Dus ik ben blij dat het eindelijk gekortwiekt is. Ja. Maar dit zijn ideale planten, dan komen de honden er niet zo gauw bij. Nee. Met hun poeperieten. Waar heen je tut? Mijn tut staat daar. Dat tut staat aan de overkant, wordt er gezegd. Hij staat met een kontje naar de zon. Oh, nou ja, aan één kant ideaal, want dan is je zitting waarschijnlijk niet zo heet. Ja, en dat achterraam is kleiner, hè? Oh. Dus er komt er ook minder zon in. Maar onder die boven sta je nog beter. Ja, uiteraard. Daar zet mijn broer hem ook neer. Oh. Kijk, dat groene monstertje is van er. Ja. Nou, ik blijf hem erg mooi vinden altijd. Het is een Renaultje. Ja, Renault Clio. En kijk. Ja, dan moet je altijd een stukje open laten voor de hitte. En mijn neefjes zeggen, dat moet je niet doen, tante Corrie, want dan kun je zo naar binnen. Daar hebt hij gelijk in. Ik zeg, als ze uit die oude auto spulletjes halen, dan zijn ze wel heel erg zielig. Ja, inderdaad. Kijk, als het erg warm is, gaat dit voor me raam. Doe je goed. Dus toen ik hierheen ging, viel het wel mee met de warmte. Eet wil. Er is er eentje nieuwsgierig. Komt er eentje aangelopen. Oh, die zijn hoogheid. Ja, koninklijke hoogheid, hè, meneer de Rooie. Ga jij even achter de auto weg? Nou, lieve schat. Ik vond het heel erg fijn. Ik ook. Ik zou zo, zo gestaan. Hoe moet ik nou staan? Dag. Hey. Tot ziens, hè. Ja, en bedankt voor alles, hè. Ja, jij ook. Oké, schat. Gezelligheid komt het meeste van twee kanten. Zeker weten. Nek is de gordel aan. Zo. Open. Open. Oh, dus om wakker te blijven. Ja. Ha, wie? Die kant is beschadigd. Ja, nou ja, pech. Ik nam de bocht niet op. Ja, dat is dom. Er stond een paal. Kijk, daarheen. Ja. Nou, doei, schat. Doei, doei. Nou, dan gaan we weer terug. En dan hoop ik dat ze hier langs komt. En die de andere kant neemt. Ja, daar komt ze. Doei, doei. Doei. Nou, daar gaat ze. Doei, doei. En weg is ze. Nou, lieve vrienden, dan gaan we weer naar huisje toe. Want mijn hondje die piept al dat ik er niet ben. Dus ja,
En dan kan ik ook weer gaan zitten. Want dat lopen kan ik eigenlijk niet eens zo goed. Want dat doet ontzettend veel pijn. In mijn rug. Weg. Weg. Weg, weg, weg. Weg. Die rode komt wel. Zo, dan kan die gelijk op slot. Zo. Wat? Daar ligt er eentje ook. En dan gaan we naar binnen toe. Want ik ben het zat. Hehe. Posje, posje. Zitten. Ah, ik zit. Jeetje. Zo. Haha. Godje dikke. Mijn lieve vrienden. Ik zou zeggen. Geniet van jullie avond. Geniet met elkaar. Geniet van elkaar. Wees lief voor elkaar. Heb met z'n allen een liefdevolle avond. Voor later. Welterusten, slaap lekker met mooie dromen. En graag tot aan de andere kant van de nacht. Ik zou zeggen. Doei.